Welkom kijkers bij Golfschool Gelderop. Mijn naam is Mike Verwieringen en vandaag wil ik gaan hebben met jullie over het juiste tempo met de driver. We herkennen het allemaal dat we op de driver eens wel dat mooie ritme en het juiste tempo hebben, maar zodra we de baan in gaan, het ritme en het tempo eigenlijk weg is en we de drang om ver te willen slaan of misschien de zenuwen zullen misschien een paard spelen. Maar als we nou dat tempo wat we op de driver eens hebben ook eens in de baan zouden kunnen slaan, ik heb een goede tip. Voor korte termijn, maar ook voor op lange termijn. Korte termijn, als je weer eens merkt, je bent de baan aan het spelen en je merkt weer dat je veel te wild aan het slaan bent, veel te veel weer vanuit die armen en eigenlijk niet de bal fatsoenlijk raakt omdat het swingtempo te hoog is. Probeer eens voor jezelf te achterhalen hoe je gripdruk is. Knijp ik in die club of heb ik hem juist losjes vast? Mijn ervaring is, iemand die de club zo losjes mogelijk vasthoudt, heeft een wat rustigere swingtempo naar achter. Ook een wat rustiger swingtempo naar beneden, maar creëert veel meer snelheid onderin, waar het juist moet zijn, op het moment van impact dus. Gripdruk. Probeer maar eens voor jezelf erachter te halen. Als gripdruk 1 het allersoepelste is en gripdruk 10 het allerhardst, probeer eens gripdruk 3, 4, hooguit. Gewoon lekker losjes die club vasthouden tijdens de gehele slag. Probeer te voelen dat dat swingtempo daardoor, door een stukje ontspannenheid in die handen, rustiger wordt. Je zult echt merken dat een lage gripdruk, een rustigere swing en dus onderin bij het moment van impact daar nou net de snelheid komt en niet het vanuit de top. Gripdruk laag dus. Goede spelers zie je zelfs een klein beetje waggelen. Dat bedoelen we mee, het ontspannen van de handen, de clubjes zachtjes op en neer laten gaan. En dat is alleen maar om die gripdruk laag te krijgen. Op lange termijn ga ervoor zorgen dat de handen en de draai van het lichaam tegelijk in de top aankomen. Zodra de handen sneller bewegen als dat ik kan draaien, zul je merken dat je eigenlijk niet tegelijk in de top boven aankomt. Dat is eigenlijk het teken ook dat ik nog te snel ben met mijn armen en eigenlijk dus rustiger moet gaan swingen om het mooi synchroon te krijgen. Dus probeer echt voor jezelf te voelen dat de draai vanuit het lichaam komt, het rustige en de handen en de draai van het lichaam tegelijk stoppen in de top van de backswing. Je zult een wat rustigere downswing creëren en daar waar het moet, op het moment van impact, daar zal nou juist de snelheid gemaakt gaan worden en niet meer het vanuit de top. Probeer te oefenen met deze tip en laat even weten of deze tip jou ook geholpen heeft.